Welkom. Welkom. Dank u wel. Welkom in het Concertgebouw. En ik wil specifiek even welkom heten de maestro van vanavond. Ruud Bos. Ruud, wil je meteen even naar voren komen? '86 lentes. Hoe vind je hem? Ik vind hem wel goed eigenlijk. voel je je 86 eigenlijk? Soms wel, ja. Oh. Ja. Ja. In mijn slechte dagen, absoluut. Maar verder ben ik heel tevreden met hoe het gaat. Dus ik hou nog wel even vol. Je bent specifiek teruggekomen voor deze avond van ver. Hoe zit dat? Ja, wij waren met vakantie in Spanje. En dat is dus de reden dat wij toch het wel de moeite waard vonden om hiervoor terug te komen. Ja, anders waren we nog even gebleven. Zijn er meer mensen die... Ja, nou... Zijn er meer mensen vanavond die van vakantie zijn teruggekomen? Ik ga morgen en anders was ik vandaag gegaan. Telt dat ook? Ja. Oké. Vanavond gaan we iets bijzonders doen, Ruud. En dat is misschien toch wel aardig om daar even bij stil te staan. Anders valt er iets over mensen heen waar ze eigenlijk niet veel van begrijpen. We gaan specifiek vanavond stilstaan bij een orkest dat jij in de jaren 60, in 1964 om precies te zijn, hebt opgericht. Hoe zit dat? Ik speelde met een orkest in televisieshows van Bob Royans. En die vond het zo ontzettend goed dat... Hij mij meerdere keren heeft gevraagd. Toen viel het ook Han Reiziger, die toen hoofdlichter muziek van de VPRO-radio was, op dat het zo'n goed orkest was. En toen heb ik gezegd, waarom kunnen we daar dan niet regelmatig mee voor de radio spelen? En dat hebben we gedaan. En die opnames die zijn gelukkig bewaard gebleven, op meer sporen. Ik heb ze zuinig bewaard. En jij hebt ze met een collega heb je opnieuw gemixt en uitgekomen op cd. En die stukken worden vanavond, een aantal althans, worden weer uitgevoerd. Ja. En we hebben die cd toen genoemd The Secret All-Star Band. Want eigenlijk is die bezetting van jouw orkest toen, dat is wel bijzonder, toch? Ja, want daar zaten op dat moment alle grootheden uit de Nederlandse jazzmuziek zaten daarin. De allerbeste saxofonisten, trompetisten, trombonisten, ritmesectie, die waren dus in dat orkest verenigd. En dat heb ik een aantal jaren kunnen volhouden. Ik heb ze ook steeds weer voor andere projecten gevraagd. Dus dat werd een hele hechte, op elkaar ingespeelde groep. En daarom vind ik ook dat de opnames die dus nu weer tot leven worden gewekt, die vind ik nog steeds actueel. Juist door de kwaliteit waarmee je toen gespeeld werd en zoals het bewaard is gebleven. En al die mensen, de bezetting van dat orkest, die leest eigenlijk een beetje als een soort wie is wie van de Nederlandse jazz. Hè? Al die mensen zijn natuurlijk bijna allemaal dood. Dat is heel erg treurig. Maar jij hebt die mensen gekend. Jij hebt van hun kwaliteiten gebruik gemaakt. Die dingen zijn opgenomen, soms meermaals, soms nog voor televisie. Maar heb je ze eigenlijk ooit wel weer uitgevoerd gehoord, die stukken? Ja. Ja, want ik heb begin 90 heb ik ook weer een big band opgericht. Het kwam zo, er waren een aantal muzikanten die speelden in musicals. En die hadden daar een beetje te bak van om iedere avond in de bak dezelfde muziek te spelen. En die zeiden, we willen daar wel eens buiten wat gaan doen. Voel jij er niet wat voor om een big band op te richten waar wij dan in zitten? En toen hebben we uit verschillende musicals hebben wij een samenstelling gemaakt. En ook weer een big band opgericht. En daar hebben we ook weer een cd mee opgenomen. En een aantal van die arrangementen uit de 60e jaren hebben we toen ook weer op de lessenaar gelegd. Ja. Ja, en toch is het heel erg leuk dat dat nu gewoon weer kan gebeuren. Want gelukkig zijn er ontzettend veel van de originele arrangementen die toen in de jaren 60, u ziet straks ook heel veel foto's van een opnamesessie van het orkest. De papieren die dan daar liggen, die hebben wij ook weer kunnen gebruiken nu voor de uitvoering door het orkest dat ik nu heel graag toch echt op het podium wil roepen. U denkt,
waar zitten we nou eigenlijk naar te kijken? En waarom duurt dit allemaal zo ontzettend lang? Dat heeft met omstandigheden te maken. Maar ik wil graag alvast een daverend applaus voor het Jazz Orchestra of die Concertgebouw. En de dirigent. En het Jazz Orchestra of het Concertgebouw staat vanavond onder leiding van Rob Horsting.
Ja, zo ongeveer alle solisten van het Jazz Orchestra of het Concertgebouw. U hebt een heel fijn programmaboekje. Daar staat wel in dat Martijn Vink drumt, maar dat is Marcel Seriersen. En voor de rest klopt alles. En ga ik u verder niet vervelen met bezettingen en dat soort zaken. Maar dat is dus zo aardig, want dit was het nummer Hans Blues. Dat heeft Ruud Bos geschreven voor Han Reiziger, de man... toenmalige producer van de VPRO-radio. Later presenteerde die op zondagochtend... hoe heet het ook alweer? Reiziger in muziek. Kijk, kenners in de zaal. Heel fijn. Dat is altijd prettig om je ondersteund te weten. Er zullen misschien wel toch een paar mensen zijn die denken... ja, jazz, Ruud Bos. Is het nou zo'n hele bekende naam? Ja, voor ingevoerden natuurlijk wel. Maar Ruud is eigenlijk altijd meer een man toch van de achtergrond geweest. Hoewel ik hem natuurlijk vanavond toch een aantal keer naar voren ga roepen. Maar ik dacht dat het toch aardig was. Het leuke namelijk van dit orkest, even tussen ons, is je kunt ze alles laten doen. Moet wel lief vragen. Lief dus. Ik dacht, we nemen even wat grote, bekende dingen door van Ruud. En die kunnen zij dan spelen. Wat dacht je bijvoorbeeld van deze? Ja, ja. En dat was de eerste leader, zoals dat tegenwoordig heet. Dat heette toen geloof ik gewoon opening. De eerste versie voor de kenners onder ons met de oude bomen. De eerste versie van de fabeltjesbomen. Die is opgedoken in Beeld en Geluid niet lang geleden. Het grappige wat ook nog wel leuk is om over deze tune te vertellen. Ruud Bos had hem geschreven en die stelde hem voor aan de producers van de Fabeltjeskrant. Er zou een nieuw kinderprogramma bedacht worden. En die speelde dit voor en het werd meteen afgekeurd. Want het zou te moeilijk zijn voor de jonge kindjes. En volgens mij is dat nou net het hele leuke. Want er is een hele generatie kinderen die heeft dus gewoon fantastische muziek gehoord door dit programma. En dankzij het feit dat Ruud Bos gewoon voet bij stuk hield. En hij hield niet op met voet bij stuk houden, want wat dacht u eigenlijk van deze? Rob, ben je klaar? Ja. Ik weet niet of je het in de gaten had, maar het klopte precies.
Dat was een tune uit de tijd dat er dus nog tijd was om een lekkere tune te laten horen. Hij was 1 minuut en 26 seconden om precies te zijn. Iets minder bekend, maar wel super groovy. Rob? Kent u dat? Dat was een van de eerste muziekprogramma's op de Nederlandse televisie. Begon in 1965 en het liep tot 1968. Ook geregisseerd door Bob Royens, toch, Ruud? Ja. En dan deze. Dat was min of meer een van de eerste echt populaire talkshows in Nederland. En ook daar maakte Ruud een waanzinnige funky, groovy jazz tune voor. Wisten jullie dat eigenlijk, dat hij van Ruud Bos was? Wie wist dat? Oh, ga maar heel weinig vingers omhoog, heel goed. Van de volgende is het wel wat bekender. En daarvoor wil ik graag iemand op het podium roepen die ons de hele avond gaat vergezellen. En daar ben ik heel erg blij mee. Esther van Hees. Esther van Hees, dames en heren.
Esther van Hees. Ja, en Esther is nog wel tot veel meer in staat. Maar het leuke van Esther is, ook als je haar lief dingen vraagt, dan doet ze dat ook. Dus vandaar de tune van Zeg eens A. Met een solo trouwens van Martijn van Ittersson. In het origineel is hij van Eve Albers. Ik had het zojuist al even met de maestro zelf over dat orkest van hem uit de jaren 60, die Secret All-Star Band, zoals we die hebben genoemd, dat die bestond eigenlijk uit de crème de la crème van de Nederlandse jazz scene van toen. Dat zijn namen die best wel een beetje weggezakt zijn, maar die mensen die waren ook niet echt bezig met zelf naam maken of zo. Die waren eigenlijk vooral mooie muziek aan het spelen en die brachten hun eigen ziel en zaligheid, persoonlijkheid in de muziek en in de arrangementen van Ruud. Een goed voorbeeld van zo iemand is tenorsaxofonist Harry Verbeke. Hij was de tenorsaxofonist van de hardbop combo de Diamond Five. Daar komen we later nog even op terug. En Harry Verbeke heeft in 1968 de Wessel Ilkenprijs gewonnen. Dat is tegenwoordig de Boy Edgarprijs. En toen heeft Ruud een stuk voor hem geschreven dat heet Harry's Prize. En wat aardig is, dat kun je gewoon meenemen. Voor vanavond doop ik hier hoogst persoonlijk Harry's Prize om tot Sjoerds Prize. Want ik vind dat Sjoerd Dijkhuizen best wel ook de Boy Edgar Prijs zou mogen winnen. Sjoerds Prijs. We'll be right back.
Eerst hoorde u dus Harry's Price, Harry's Price moet ik zeggen, of Harry's Prijs. Sjoerd's Prijs voor vanavond. Daarna naakte springend veld. Ruud Bos, kom eens even weer gezellig op het podium. Voordat we het ergens anders over gaan hebben, wie is de naakte springend veld? Anonieme figuur. Ja, meestal, je maakt eerst een stuk en dan ga je er een titel bij bedenken. Oh. En dit vond ik wel een leuk naakt huppelend geval. Het is niet opgedragen aan iemand die nog onder ons is. Nee, helaas niet. Hey, wat jammer nou. Ruud, geniet je een beetje? Zeer. Ja, en ik ben af en toe ook wel ontroerd, want dan zie ik die oude foto's. En dan denk ik, die knakkers, die zitten in de hemel lekker mee te luisteren. En het, ja, dat vind ik echt fantastisch. Ja. En het orkest speelt ook superieur. Ja. En heb je nou niet de neiging om daar op zijn plek te gaan staan? Nee, totaal niet. Nee hoor. Nee. Doe je dat nog wel eens eigenlijk? Af en toe. Thuis? Thuis. Bij de buis. Bij de buis. Heel goed. Ruud, nou waren dit eigenlijk drie echte typische jazzstukken. We hadden al eerder een echt typisch jazzstuk. Maar wat ik zo leuk vind, is aan al die tunes, dat hebben de mensen ook al gehoord, zit onwijs veel jazz. Jij bent er persoonlijk voor verantwoordelijk, zeg ik, dat de jazz een beetje in ons collectieve geheugen is doorgecijpeld. Maar waarom heb je dat eigenlijk gedaan? Ja, dat is moeilijk te zeggen. Ik denk dat het gewoon in de genen zit. Dat het van grootvader op vader op zoon is doorgegeven. En dat het gewoon iets aangeborens is. En natuurlijk een enorme interesse. Ja, ja. Maar bijvoorbeeld teruggaan naar Voor de Vuist Weg. Waar jij dan zo'n onwijs groovy ding. Is dat dan iets dat je denkt van, nou, ik zal de mensen eens even lekker een poepie laten ruiken? Wat gaat er door je heen op het moment dat je dat doet? Je haalt me de woorden uit de mond, ja. Oh. Ja. Je hebt het makkelijk vanavond. Je hoeft niet te dirigeren en de woorden worden uit je mond gehaald. Nee, ik dacht, ik zal ze eens een poepje laten ruiken. En ik vind zo'n programma, dat moet gewoon iets hebben wat staat als een huis. Wat herkenbaar moet zijn, maar wat ook kracht en pit moet uitstralen. Dus dat is me wel gelukt, dacht ik. Nou heb je, ja, dat is zeker. Ja. Nou heb je ook, als het gaat om het Nederlandstalige repertoire, is toch wel uit gedegen onderzoek gebleken dat er ook bij Nederlandse luisterliedjesplaten, waar jij als arrangeur of orkestleider of als componist bij betrokken was, onwijs veel jazz te horen is. Je nam dat orkest, waar we het al over hadden, ook rustig mee naar plaatopname. Bijvoorbeeld bij Ramses Shaffy. Hoe was het om met deze gevaarlijke baas te werken? Nou, dat valt heel erg mee, want ik kwam een beetje in een gespreid bedje. Oh. Ramses had al een heleboel takes opgenomen met het trio van Louis van Dijk. En ik hoefde daar alleen maar een arrangement omheen te zetten. Dus voor het grootste gedeelte van de meeste nummers was de toon eigenlijk al gezet. Maar ik had natuurlijk wel de vrijheid om in intro's en tussenspelen en zo, en in het arrangement er een eigen touch aan te geven. Was het een leuke baas, Ramses? Ik heb niet zoveel contact met hem gehad. Je moet eigenlijk over de doden niet zo goed spreken. Maar ik deed een tournee met Lieselore Gerritsen en Ramses. En wij stonden op een avond in de Schouwburg in Den Haag. Diligentia met name. En toen is Ramses veel te laat, hartstikke dronken gekomen, waardoor de voorstelling eigenlijk niet kon doorgaan. En ja, dat waren van die dingen, daar was ik niet zo ontzettend tevreden over. En ben je er toen mee gestopt? Met de samenwerking? De samenwerking was niet zo hecht. Ik werd gewoon voor projecten gevraagd. En ik kan me eigenlijk niet herinneren dat we daarna nog dingen hebben gedaan. Nee. Nee. En dan zegt Ruud Bos het heel netjes. Ramses is ook alweer bijna 13 jaar niet meer onder ons. En gelukkig hebben we ons aller Esther van Hees voor Zonder Bagage. Esther van Hees.
heb me nog nooit zo goed en licht gevoeld als nu. Ik heb me nog nooit zo schoon en bevrijd gevoeld als nu. Weg met de kroegen, weg met zuipen, weg zijn de katers, drank op later. Laat de morgen zijn en zorgen niet te betalen. De wereld heeft mij failliet verklaard. Het is een verbazing met een lot waar men mij mee stoorde. Een verbazing met een slot van wat eens bij mij behoorde. Geen parasieten, geen geblij, geen gestroom meer, geen gebrei. Geen gelik meer, het is voorbij, niets te behalen. De wereld heeft mij failliet verklaard. Het is een geschenk van God en niet van de maatschappij. Het is een geschenk van God en dit is wat hij zei. Je moet weer werken, je moet weer zingen, je moet weer lachen, je moet weer spelen, je moet weer geven en beleven, je moet weer stralen. De weg is vrij, de weg is open, de weg is mateloos van mij. Zonder bagage kan ik weer lopen, want ik ben nu spannend als de componist in de zaal is. Of de arrangeur. Hoge bomen, gewoon een laan, hoe zou het komen dat ik er altijd stil blijf staan? Die grijze huizen, rechte ramen, ze zijn niet eens zo mooi, dat kan. Maar toch, ik hou ervan, als van een lieve oude dame. Zoveel geprezenheden voor 5 minuten kwijt kan zijn. Wanneer ik denk aan deze laan, dan zie ik in gedachten even een zorgeloos denkbeeldig leven.
zon schijnt door de hoge ramen. Ze zijn gelukkig in mijn dromen. De kinderen springen door de straat. Totdat de dag ten einde gaat. Dan stijgt de maan boven de bomen. Komt weer alweer een dag voorbij. De nachtegaal fluit nog een wijsje. Denkt nog aan zijn meisje. Hij lacht, hij gaapt, dan slaapt ook hij. De burgemeester Beekmanlaan is nu nog stil en half vergeten. Hoe lang nog God mag weten. Voor ik de huizen leeg zie staan. Voor ik de ruiten in zie gooien. Gebroken glas, gevallen buis. De achtertuin, voor ik de bomen zal zien rooien. Ik zou als iemand dan zo zeggen, wat was daar dan zo prachtig aan? Mooi met mijn mond vol tanden staan, omdat er niets valt uit te leggen. Maar als u zegt, stel je niet aan, doe ik mijn mond al niet meer open. Mijn hart zal breken als hem slopen. De burgemeester Beekman. Esther van Hees. Esther van Hees, dames en heren. Esther, wacht even. Hoe was het? Tenminste, je debuut in het Concertgebouw, toch? Ja, zeker. En, hoe voel je? Ja, spannend. Het gaat zo snel voorbij. Ik wil nog een keer die twee liedjes doen. Mag je dat? Van mij wel, maar... We gaan eerst even door. Dan kijken we of we nog tijd overhouden. Esther van Hees, dames en heren. En het stuk dat jullie als laatste hoorden, dat was Burgemeester Beekmanlaan. Oorspronkelijk gezongen door Wim Sonneveld en geschreven door Friso Wiegersma. Dat is de man links op de foto, ook verantwoordelijk voor het dorp. En daar in het midden is de maestro en rechts de uitvoerende. Dus dat is toch wel aardig zo. Ruud Bos liet niet alleen jazz het Nederlandstalige repertoire of televisietunes incijpelen, maar ook de film. En dat begon eigenlijk al in de eind jaren 60, toen hij ging componeren voor film. Voor een aantal onbekende films die niet zo heel veel indruk hebben gemaakt. Maar echt tot wasdom kwam het pas goed in 1972 bij de eerste speelfilm, de eerste grote commerciële speelfilm van Frans Wijs, De Inbreker. En daarna kreeg dat een heftige doorstart met de follow-up. Naakt over de schutting uit 1973. Uit beide films hoort u nu een aaneenrijging.
Ja, dat was uit De Inbreker, was dat het thema Glimmy hashtag 1. Heette dat toen ook al een hashtag eigenlijk? Ja, hè? Ja, oké. Okay. Hekje. Ja, en voorts uit, of daarvoor eigenlijk, uit Naakt over de Schutting, Naked Plus. Ruud, van Naakt over de Schutting is een LP uitgekomen en die is behoorlijk zeldzaam. Het is echt een collectors item nu, wordt goed gezocht en mensen willen het graag hebben. Maar het had nogal wat voeten in de aarde, begreep ik, het ontstaan van die grammofoonplaat. Ja, ik was zelf erg tevreden over de muziek en ik vond het eigenlijk wel eens tijd worden dat de opname is uitgebracht zou worden op een LP. Ik was toen de tijd producer bij Phonogram. En de gewoonte was daar dat op maandagmorgen kwamen de verschillende producers bij elkaar en die gingen om de tafel zitten. En die bespraken dan elkaars producten. Dus de voorstellen deden ze en ook al kant-en-klare opnames lieten ze horen. En dan mocht iedereen zijn mening geven. En het is heel vaak voorgekomen dat als ik met iets kwam, dat ze als koeien naar het onweer zaten te kijken en zeiden, ja, maar dat is toch niet commercieel? Ik zei, ja jongens, maar het gaat toch niet alleen maar om commercieel? Ja, maar de platen moeten verkocht worden, moet geld verdiend worden. Ja, zo, daar was ik helemaal niet mee bezig. Ik wilde gewoon mooie muziek maken, mooie liedjes maken, mooie opnames maken. En ik kwam dus met het idee om dit nou eindelijk eens op een LP te zetten, deze muziek. Nou, daar was enorme weerstand tegen. En ik had zo ontzettend de pest in dat ik ben naar Willem van Kooten gegaan, die ik al een paar keer eerder had ontmoet. En die vond ik ook wel een figuur die ik voor mijn karretje kon spannen. Ik ben met een bandapparaat en de band ben ik naar de Alexanderlaan in Hilversum gegaan. En heb gezegd, Willem, luister, ik vind dit moet op LP komen. En ik heb die band gedraaid, een aantal stukken. En hij zei, ik ben het volkomen met je eens. Kom op, we gaan naar Phonogram. Dus wij in de auto, wij in de Phonogram. Er was net een directievergadering met alle houten metoten, Harslinghuis en weet ik het, allemaal van dat soort mensen. En Willem die stormde binnen en zei, heren, luister, dit moet op LP. En toen is het inderdaad verschenen. Ja. Nou, dat is natuurlijk fantastisch van deze Willem. Tot op de dag van vandaag verdient hij geloof ik het meeste geld aan deze muziek. Maar dat is een mineur dingetje. We hebben een hele mooie foto, Jan, van de première van de... Ja, fantastisch. Kijk nou toch eens. Daar werd hij gepresenteerd. En dat is dus Rijk de Gooier in het midden. Links Jon Bluming en rechts Jennifer Willems. Sterren uit de film met de eerste exemplaren van jouw plaat. Ik heb begrepen, de dag daarna mochten jullie de plaat signeren ergens. Ja, de PR-afdeling van Phonogram had besloten dat wij in de Bijenkorf op de derde verdieping in de platenafdeling een stand zouden bezetten met een aantal mensen. En dan het publiek de gelegenheid te geven om die LP te kopen en onze handtekeningen te ontvangen. En wij kwamen 's morgens in de Bijenkorf aan en we werden verwelkomd door een mevrouw en die zei, ik moet u wel een vervelende mededeling doen. Rijk de Gooier kan niet komen, want die is van zijn paard gevallen. Nou, dat is een van de beste smoesen die ik ooit heb gehoord. Hij voert strijd met Ramses, die een keer op een repetitie niet verscheen, omdat hij zei, onderweg is er een meeuw in mijn ogen gevlogen. Jon Bluming en Sylvia Christel en ik stonden dus achter een tafel waar ook de LP's en de posters waren neergezet. En we hoorden af en toe een stem uit de luidsprekers. Dames en heren, op de derde verdieping kunt u de LP van Naakt van de Schutting enzovoort, enzovoort, enzovoort. Maar er kwam geen hond. We hebben daar geloof ik 2 uur gebivakkeerd en ik denk niet dat we 1 LP hebben verkocht. De Phonogram had wel een beetje gelijk. Maar zo zie je dus dat zo'n plaat... nu zijn er heel veel... Hij is ook heruitgegeven. En die muziek is een heel eigen leven. Los van de film gaan leiden. Er komt zelfs binnenkort een speciale DVD. In hele hoge kwaliteit. En daar zit de muziek dan ook weer op CD bij. Dus het is toch nog allemaal goed gekomen eigenlijk. Met Naakt over de Schutting. Zo zie je maar weer. Je moet gewoon eigenwijs zelf naakt over schuttingen klimmen. Even kijken. Dat hoeft niet meteen in praktijk gebracht te worden. Nee. Ik heb er nog eentje voor u. En dat heet ID, ofwel ID. Is het ID of ID? ID. Goed. Iets wat ruwer, wat
vrijer, wat breder, wat ja, spannend idee, idea. Thank you.
Dames en heren, het Jazz Orchestra of die Concertgebouw. Ruud Bos, dames en heren. Ruud Bos. Ruud, ik heb nog één vraag. Er zijn de hele tijd prachtige foto's te zien geweest. Die zijn overigens gemaakt door Pieter Boersma. En die is daar. Die was er dus ook bij. Pieter Boersma. Staat vanavond ook gewoon weer te fotograferen. Dat gaat gewoon door natuurlijk. Alles blijft eigenlijk gewoon bij het oude. Maar op die foto's zie ik jou de hele tijd en de mensen ook met een zonnebril. Wat is dat? Ik begrijp er niets van. Is dat echt waar? Een vlaag van waanzinnigheid. Ik weet het absoluut niet. Nee. Misschien wou ik op Jules de Korte lijken. Ik weet het niet. Nou, dan is dat opgehelderd. Kan ik rustig naar huis? Wacht even. Er is nog een extraatje. Want misschien hebt u dat wel gelezen. Sommigen van u zitten de hele tijd maar te wachten. Waar blijft het nou? Want er was iets geks aan de hand. Er is iets geks gebeurd tijdens het samenstellen van dit concert. Op de lijst van favorieten stond het prachtige Ruud Bos stuk Sad Model. Dat vaker is uitgevoerd. En dat wilden we graag doen. Dat wilde het orkest graag spelen. Staat ook op de cd overigens. Mag ik die cd even laten zien? Dat is ook wel even leuk trouwens. Ja, kijk. Dat is het winkeltje. De middelste. Dat is dus de Secret All-Star Band waar ik het de hele tijd over heb. Dat is de plaat die we bij het Jazzarchief hebben uitgegeven met die Woo's Woo van de Nederlandse jazz. En als speciale aanbieding is in de foyer straks ook nog te koop de Fabriek. Op LP, zeer gelimiteerd. En ook op CD. En saampies voor een prix d'ami, zullen we maar zeggen. Dan heb ik dat ook weer gedaan. Hè? Maar tijdens dat samenstellen waren we dus bezig. Ga terug naar Sad Model. En toen kreeg ik opeens een ingeving. Dat stuk ooit vocaal was uitgevoerd door Willem Nijholt. En dat had ik bij jou eigenlijk op zoek naar de muziekpapieren van Sad Model. Had ik die band uit je kelder getrokken. Uit een vochtige doos. Ja, fijn. Ja. Ja, daar hou ik het meeste van. Want dan moeten ze altijd eerst even te drogen hangen. En dan kom je op een gegeven moment hele mooie dingen tegen. Dus een vocale versie van Sad Model. Door een van mijn favoriete Nederlandse zangers, Willem Nijholt. En ik denk, ik digitaliseer dat en ik stuur dat op naar Esther van Hees. Die er meteen helemaal weg van was. Die zei, dit wil ik zingen. En waarom? Omdat het zo'n lekkere, depressieve, negatieve tekst is, zei ze. Was ik het mee eens, hou ik ook heel erg van. Maar ja, als je dat dan in zo'n programma moet verwerken, dan moet je natuurlijk wel uitzoeken wie dat dan geschreven heeft. En dan heb ik een vriend, die is hier ook, dat is Jim. En die kent ontzettend veel, net zoveel als ik eigenlijk, van het Nederlandse cabaret en amusement. Heeft een enorme collectie. En die had een programmaboekje van de voorstelling waar die band mee te maken had. Ja, het bleek een liedje te zijn. Ja, ik was het ook vergeten. Het bleek een liedje te zijn wat zat in een theatervoorstelling. Gespeeld door Marjan Berk en Willem Nijholt. Dat heette Kwartet voor Twee. Ja. Dat waren eigenlijk 4 eenacters. En tussen die eenacters in had ik 4 liedjes gemaakt. Ja. En een van die liedjes was dus Sad Model. Maar op tekst gezet door, en ik dacht Marjan Berk. Maar dat bleek dus Willem Wilmink. Iedereen is het vergeten. Het is nooit gebundeld. Het is allemaal bevestigd ook door de mensen die er echt verstand van hebben. Dus wij hebben opeens een onbekende Willem Wilmink. Sterker nog, u heeft zometeen ook een onbekende Willem Wilmink. We hebben het genoemd Dromen. Het is op de melodie van Sad Model. En daarmee willen we u graag naar huis sturen. Hier is Esther van Hees.
soms heb je gedroomd. Droomde je ontzettend fijn als de morgen komt. Esther van Hees. En het Jazz Orchestra op die concertgebouw, dames en heren. Nog één keer, Ruud Bos. Nog één keer. Frank, nog een keer. Ik
Rob Borsting. Nou, ik zou zeggen aan de drank. En vergeet niet gezellig even bij het standje van het Nederlands Jazzarchief bij mijn collega Jan Brouwer en ik even gezellig langs te lopen. Al is het alleen maar om goeiedag te zeggen. Bedankt.